We gaan vandaag een valse wand maken achter de twee eilanden. En daarvoor ga ik de hulp krijgen van mijn stiefvader. Dus we gaan even eerst hout gaan kopen. En dan gaan we aan de slag. We gaan zo'n heel frame maken met stijgerhout. Hopelijk wordt dat een beetje mooi. En dan ziet je die mottige achtergrond niet meer. En dat begrijp jij het planneke? Nee. De bedoeling is om een frame te maken van 3 meter breed op 2 meter 80 hoog. Het frame gaan we maken met gewone balken van 6 op 6, maar voor het afwerken gaan we stijgerhout gebruiken. Al deze latten stijgerhout komen dan verticaal op het frame te staan en tadaa, je hebt een DIY houten muur. Bon, al het hout is er. Het is ondertussen middag, dus ik ga rap even iets maken om te eten. Ik ga gevulde poivrons, gevulde paprika's doen met boulgour. Aangezien dat ik nog geen vuur en zo heb, heb ik alleen deze microgolf dat ik gisteren heb gekregen. Gaan wij vandaag zo'n bad boy testen of wat? Ja. Spek, dat hebben we gemaakt. Maar ook keiveel andere lekkere dingen. Whirlpool had mij uitgenodigd om een nieuwe microgolf te komen testen en om alle functies eens te komen overlopen. En ik moet zeggen, Pascal en ik hebben echt lekkere dingen klaargemaakt. Maar het coolste was dat ik er zo eentje heb meegekregen. Leuk. En doet dat goed? Dikke merci. Ik ga daar gevulde paprika's in maken, dus we gaan die open snijden en vullen met een mengeling van gehakt en nog wat andere dingetjes. Maar eerst beginnen met de boulgour. Deze is gewoon 200 gram boulgour voor ons twee, dus meer moet dat niet zijn. Klein beetje water erover, bouillonblokje en dan 10 à 12 minuten garen in de microgolf. Albert is al wat dingen aan het voormeten, zodat we straks alles met twee in elkaar kunnen vijzen en zo. Ik ga daar eigenlijk zo een valse wand maken. Om wat etagerkes, hoe zeg je dat, zo van die planken waar je dingen op kunt leggen. En dat gaan we dus maken in stijgerhout, maar eerst moeten we dat frame maken. Dus dat is hij nu aan het opmeten. En dan heb ik 12 minuten de tijd om de vulling te maken. En ik ga beginnen met een ajuintje en een teenlook fijn te snijden. De ajuin en look mogen nu bij het gemengd gehakt. En dan kruiden, je mocht dingen gebruiken dat jij lekker vindt. Ik ga zaatar gebruiken, peper en zout, klein beetje venkelzaad en chilipeper. De boulgour zou klaar moeten zijn. Die mag zo even aan de kant blijven, dat blijft wel warm. En voordat ik de paprika's ga vullen, ga ik zo die plaat, dat is een speciale plaat voor de crisp-technologie van Whirlpool. Basically wat doet dat? Dat simuleert eigenlijk een pan, een oven en microgolf tegelijk. Waardoor dat je echt dingen kunt aanmaken in de microgolf. Als je dat niet hebt, gebruik je uiteraard gewoon je oven of een pan. Dat ga ik even laten opwarmen. Dat mag nu samen met wat kerstomaten op die plaat. We gaan die eerst een beetje inolieën. Zo, wat olijfolie. De paprika's. Wat kerstomaten er rond voor smaak. En je hoort, de plaat is goed warm. Nog een beetje olijfolie. En dan als laatste een klein beetje chapelure en parmesan voor een lekkere korst te hebben. Deze gaat nu een kwartiertje op de crispfunctie, zodat alles mooi kan gratineren en kan garen. En dat gewoon kei lekker wordt. Maar als je dat niet hebt, een oven, 200 graden. Daarna nog een klein beetje grill en het is hetzelfde resultaat. Ondertussen dat dat in de oven is, ga ik een timelapse maken van een kwartiertje hoe dat dat frame in elkaar aan het zitten zijn. Dus start de timelapse. Kleine update van de gevulde paprika's. Ik ga die nog 10 minuten extra inzetten, zodat die zeker mooi goudbruin van boven zijn. Terug naar de... naar de bakker. De gevulde paprika's zijn klaar. Ik ga die uithalen, alles op een bord zetten. En dan gaan we een middagpauze pakken om even te eten. Voilà, lunchje gemaakt op een half uurtje, enkel en alleen met een microgolf of een oven, als je dat niet hebt. Goed, wij gaan dat even opeten en dan verder met die muur van achter. Smakelijk. Ah, ja, bubba. Oh, dat is een kogel, hè. Goed, het frame staat er. We zijn nu al van top mee. We gaan dat afwerken met zo van dat stijgerhout. Dus dat komt zo tjaka, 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 allemaal verticaal. En daar komen dan twee schappen op. 3, 2, 1.
Het zijn productieve dagen in de Narixa. De valse wand is af. De decoratie moet ik nog een beetje doen. Het is nog allemaal een beetje in opbouw. Die lelijke rode muur, die ga ik ook nog schilderen. Dus er zijn nog een paar updates die gaan komen. Ik hou jullie op de hoogte. Salutjes.